De band uit groep 7 en 8 van basisschool De Waardijk uit Boelensleene kreeg een tijdje kookles van hobbykok Margreet Sietsers. Op het menu stieren Suzy Cups, betocht door tv-kok Sandra Isbrandi. De reacties van de band op het eindresultaat waren verschillend. Lekker, super lekker. Super lekker. Ja. Het broeit naar zalm, maar alles trokken in is zoet en zout en alles. Proost. Nou Tycho, Welk antwoord? Ja, het is wel lekker. het is wel lekker. Ja, op zich wel. Op zich wel hier lekker of zij is moi. Mooi. Nou, eerlijk wees hè. Ja, het is niet heel lekker of zo. Het is toch niet heel lekker. Ik lust het wel, maar ik hoef het niet zo vaak. Het initiatief is ontstaan uit het landelijke fruitproject dat de squal om mij docht. Doel hiervan is om een band in de kunde komen te litten met oor eten en oren smaken. En te stimuleren om thuis ekkers meer tier terug te brengen in de keuken. Nou ja, het zoet, zout, zuur, de bitter en umami, dat kwam eigenlijk allemaal aan bod in deze workshop. Dus de snijtechnieken, de verschillende smaken, de texturen van bijvoorbeeld een paprika in de mond is weer heel anders dan een geprakte avocado die dan weer romig van smaak is. Dus kennis laten maken met verschillende smaken en technieken van werken in de keuken. Superleuk dat juf dit had bedacht. En wie vindt het superleuk om te koken met je zoon. Dus dit was superleuk. Ik vind het gewoon geweldig om met de kinderen zo op deze manier bezig te zijn. Ja, hartstikke leuk. Ja, ik geloof dat de kinderen het ook allemaal wel leuk vinden. Of ze het nou lekker vonden of niet, maar ze hebben het wel van genoten van de activiteit zelf. En alle vingers zitten er gewoon? Nagenoeg wel. Ja hoor, er was 1 klein snijongelukje, maar dat viel uiteindelijk wel mee. Dus alle vingers zitten er nog aan.